Meneer Fransen, Ja. goeiedag. Je kunt ze in de hand door erop hoor. Ja, het staat op de... Nou, daar is de cameraman. Mag ik ook een eindje geven? Ja. Ausnahmsweise. Ausnahmsweise? Ja. Wieso? Nee, dat kwatsch. Oh. Humor wat zie je dan. Wat denk je waarom dat we bij jou gaan bellen? Vanwege dat ding daar vuren. Dat ding? Ja. Moet je daar zetten? Komt er water goed? Ja, zeker. Het staat er niet van niks. Dan moest je even een paar minuten wachten hoor. Al een paar minuten. Ja, we moeten opvallen hoor. Maar dan moet hier zijn water op gaan pompen allemaal. Ja, ja. Maar ethos, pathos, logos, Ja. wat betekent dat? Ja. Logos is de logica, ethiek, de ethiek man. En de pathos is de overgave man. Dat komt door de Griekse mythologie. Ja, Ja, ja. maar waarom heb je dat in een hoofd staan? Wie is er? Waarom heb je dat in een hoofd staan, in een vuurtuin? Ja, voor dat te duiden moet er een betekenis hebben. Hè. Zo ding geven. Ik had eerst geen angst gehad allemaal met de oren, net wat is zo goed. Oké. Dus voorrangig worden dus je te creëren wat gevonden is. Ik bedoel, u kennen het woord recyclen, maar we moeten het nog geleerd krijgen. Maar ik ga alles gerecycled, alles is gerecycled hoofdzakelijk. 90% alles. Van Ja, alles wat je hebt? Ja, niet het huis natuurlijk, maar wat de tuin aangaat, er gaat, wie we zeggen. Ah. Of de kolf, zeggen ze ook, hoor. Of de tuin. Nou, ik zoek wel aan de zijkant dat er stonden ook allemaal deuren en Ja, nee, spullen. dat is allemaal afvallen, moet goed gebraad worden, hoor. Oké. Ja. Ook wat hout, wat gestookt werd, hoor. Is ook recycling. Er zijn bepaalde dingen die kunnen ze niet recyclen, hoor. Dat is de verschillende vingeren vanaf. Dan moet er maar zorgen zien die het roet worden, het maar ja, alles gaat niet roet, hoor. Dat weten we vanzelf ook. En de constructie van de brievenbus vond ik ook zo apart. Ja, Spoorbielsen en een grote kei ertussen. Ik heb ook hoe zo het gezien met een spoorbiels met geit. En daar had ik mijn eigen ding fantasie laten werken. Ah. Dus tot hier en niet verder of zo. Dus wie een rampen van het spoor, man. Dus overal zit je tegen. Wat bijzonder. Kunst, cultuur, noem maar op. Dus er zijn gedachten achter. Dat is daar hetzelfde mee, hoor. Dus water, wie zeggen ze ook, Archische stad op sprudelende vielfalt, hoor. Dat is zo, overal een bron. Je ziet wel een denker volgens mij, of niet? Ja. Ik heb wel een bestuurseigen een plattelandsfilosoof. Ja. Ook interessant, maar wel iemand die nadenkt over dingen. Ik denk veel te veel nog. Oh, Ja. maar wel iemand die ook belezen is en kennis heeft. Anders Ja, dan... hier belezen, toch wel. Internationaal. Ja. Je moet ook niet weten wat er gaande is. Onze leeftijd wel. Al het systeem, hoe je de mammoet werd. En ja, hij ging naar de koele toe, hoor. En moest ik werk zoeken. En toen waren de Olympische Spelen in Duitsland. Weet je dan, met de aanval op die arme Israëlieten. Ja. Goed, weer gummer. En ja, hoe de hier verlugen gezocht, hoor. En dan ben ik helemaal bij huis begonnen met leren op het Duits, hoor. Dus ik ben eigenlijk meestertitel, zoals het Duitsland, hoor. Meestertitel. Meistertitel. Ja, een hele hoop vol Meister im Garten, Landschaftsgestaltung und Sportstättebau. In Garten- und Landschaftsgestaltung und Sportstättebau. Oké. Dat is een onderdeel van. En wat is dat in goed Nederlands? Het hoveniersvak. Ja. Oh, dan vind ik dit Duitse titel klinkt dan veel Ja, leuker. maar het is ook een stuk, ik dacht gedaan, is een stuk uitgebreider, hoor. Oké. Ja, daarvoor had ik nog bloemen en planten tegen gedaan. Maar Een ander ding, relatie, noem maar op. van alle meer tattoos. Ja, zo'n beetje. Maar landschapsarchitect, Nee, architect is... dat gaat wat te ver. Ja, maar dat is, architect is eigenlijk geen titel, is eigenlijk geen beschermd beroep, hoor. Oké. Ja, bijvoorbeeld notaris is dat wel, inderdaad. Of ze moeten het nu verengerd hebben, dat weet ik dus niet. Maar wat ik moest doen. Maar dat zit ze op een hoger niveau. En wat heb je nou ook studie gedaan? Ben ik een Essen gestudeerd lang niet. Maar dat kent ze maar niet zo. Dan moest je eerst 4, 6 jaar praktijk gelopen hebben, hoor, in dat beroep. 5, 6 jaar praktijk? Ja, 5 jaar kunnen ze van ons gewoon. En- Ik had al 6 gedaan. Maar
jammer genoeg maar alleen in sportzaken. Atletiek en zo het allemaal. Dus atletiek had ik van niet vuur gemaakt. Nee, dat moet vanzelf allemaal. Doe die lijnen trekken, noem maar op. Voorgaven, ruggaven, noem maar op. Evolventen en noem maar op. Je kan de vreugdegetallen verboeten. Maar dat, ik denk wel dat zich een beetje verengerd had. Vroeger was je 6 baans en nu is het 8 baans. Ja. Ja. Af en toe is het ook 10 banen. Dan lopen er gitter naar even naartoe. Maar eigenlijk is het 8 baans. Nou ja. En waar heb je gewerkt? Stad Orken. Maar Extra Chapelle, hoor. Orkenzelf. Orkenzelf zei uit Zumbevel en door en via zijn Orken. Ja. Ja. Is maar een katsensprong, hè, eigenlijk. Van Heehoed. Ja, van 3 kilometer is af de baan. Ja. Ik ben vlotter naar Orkens. Ja, even vlotter is wel heel, maar ik ben niet doorgevallen. Dus, ja. En op een gegeven moment zo het studeren erop. Wat ziet je toen gaan doen? Toen ben ik wat teruggegaan. Oh, teruggegaan, Ja. oké. Ja. Dus jij hebt eigenlijk altijd over de peul gewerkt? Even de peul, ja. 44 jaar lang. En 45 jaar bij dezelfde baas ook? Hetzelfde was. Maar allemaal andere onderdelen. Atletiek, de nog tuinderij, dat was dit, dat was dat. Buitendienst, binnendienst, van alles. Ja. Ja. Heb je veel gezien? Ik En gedaan? Ik heb hier veel gezien. Ik weet van Wantelen, voor zo zeggen. Of het nu in Gronau is, of wat dan in schoolvriend zitten. Of in Luxemburg, of Aalst aan de Rijn, bij Trier. Nee, bij Trier, bij... weet je wat bij pretpark is, bij Cullebon. Dat goede ding, toch wat daar. Daar is de roos zitten, Aalst aan de Rijn. Ja, die komen overal vanaf. We waren met 62 leerlingen. 2 zijn afgesprongen en 60 zijn doorgegaan. En dan hadden we enge man niet vergehouden. Maar dat hebben we veel op de schub genomen. Dat hebben we gemüsebouw en gartenbouw. Dat is het wel. Nou is allebei net. Hey, maar ga je het net over recyclen, hè? Waar komt bij ook die liefde voor recyclen vandaan? Ja, hergebruik. Dat was ze vroeger allemaal gedaan. Vroeger wordt alles gerecycled. Gebruik maken van. Man. Ja. Dus tot het kleinste tekstje wordt gebruikt. Alles wordt gebruikt. Dus dat recyclen waar jullie tegenwoordig de mond van vol hebben, dat is eigenlijk al... Ja, eigenlijk is dat oude toepak. Ja. Moet, ja, zo boos als u moeten ze wel geleerd liggen. Hoor. En dan begint het ermee, wanneer je een klumpje papier pakt, een klumpje, kent ze maar. Ja. En bij leertje, zeggen ze. Ja. Ja, en dat papiertje, dat doe ik in thuis. Hij moet uit de eigenlijk graag voor mij geen alfabet zien. Want alles wat ze meenemen, en dat had ik in de, ben eens een keer aan Amerika gewerkt, Grand Canyon, Auto Canyon. En daar staat dat ook, alles wat ze meenemen, moest maar naar boven. Hoe je bent in een Ranger uitgezet, dat vond ze geen papiertje genaaid, niks. Dus bepaalde lui moeten heropgevoed werden. Ja. En wat deed je met de papiertjes van de klumpjes? Ja, voetwerpen, heen, maar afvalbak. Ja, dat wordt gespoppen, hoor. Voetwerpen. Ja, dat wordt je meteen bij de voetwerpen, hoor. Hé, maar je zei net van de kent je overal voorbeelden van. Mogen we gaan zien? Ja, mooi schruiketje hier toen. Want ik zoek want je hebt hier, als je omloopt, dan kan ze ook naar achteren kijken. En ik zoek door een handkar of zoiets staan. Of... Ja, dat was ze dan nu gezien. We gaan juist de pauze opgemaakt. Ja. Dus, ja, kom maar. Ja, dat is allemaal, had ik 80% zelf gemaakt. Oh, dat is ook op je hek. Ja, maar je zei net, lassen heb je ook gedaan. Ja, nu ook gewoon. Ja. Dat heb ik geschreven en gevorderd, het diploma. Hoor. Maar ja, dat wist ze nog niet door, want dan kies ze nog het gronddiploma. En dan kies ze die vertakkingen, ketellassen, aluminiumlassen en maar op. Hé, je hebt ook een eigen Stonehenge. Ja, zo noemen ze dat. Ja, sorry, er zit nog film op het nummer. Maar ja. ik zit ook in een film geweest en de Limburgse cineasten bij de Lova aangesloten. Nova. Lova laat zien. Ja, precies. Nou, ik ben op L1 geweest op televisie, voor jaren terug. Oh, wat gaaf. Daar doe ik in activiteren. Want dat doen we al zolang als ik me kan herinneren. BL1, Lova laat zien. Hè? Ja, de Limburgse cineasten. En wat ze maken. En de film van Ucht, die bij ons geweest is, waar ging die over? Hoe ging dat toen? Ja, we zitten in een club. Ja, we zijn nog met wat parallellen maar nog.
Dat is toch ijsstammen. De jeugdmengte kent het. Dat was bij 8 mm en ik heb niet gehad, 16 mm. En toen komt er video. En de ging het vlot. Het verschil is tussen die twee. Dat 68 mm was in het maken heel duur. Ja. Nee, in de aanschaf, maar nu is er een aanschaf duur, maar het maken niet duur. Dus we hebben al gek gemaakt. Ja. En de regels van het filmen werden overzien, maar die zijn allemaal hetzelfde wie de Charlie Chaplin was. Toen is dat begonnen. Nou, wat doe je, weet je, dat werd dikker. Ja, dat wordt er bij de jongen verkrutswerk en toen dat werkt niet was. Nee. En dan moet een vloeiende beweging hebben. We hebben onze club ook bekend voor in Nederland. We de film gezien en dat hadden ze ook gedaan. Daar komt de club aan. Daar zaten ze allemaal verkeerd bij.